Hoi, hier ben ik weer. Met dit keer de Lenormand kaart nummer 19, de toren. Ik zal hem aan jullie laten zien. Dit is de mail Lenormand. Daar staat de toren op. En wat ik zelf gebruik, en misschien jullie ook wel, dat is deze. Dat is ook de toren en die is van Gilded Reverie en Giro Marchetti. Ik ga met jullie over de toren hebben en ik zal zeggen wat er op de toren te zien is. Kijk, ik hou hem er even voor. Op de kaart van de toren is een toren te zien met daaromheen een bosrijk gebied. Er staat naar mijn weten een bunker bij. Moet je maar eens kijken. Misschien dat jij het op je eigen kaart goed ziet, maar hier denk ik dat dit een bunker is. En ik zie ook iets op wieltjes. Even kijken hoor. Ja, dat ziet ook bij de bunker. Dan zie je iets op wieltjes staan. Nou denk ik dat het een katapult is. Dus met die, zeg maar, zo'n zware steen en dan dat ze hem zo erop zetten en dan zo, zeg maar, naar de tegenstander, de vijand heen gooien of slingeren in dit geval. Ik denk dat dat het is, maar het is best wel slecht getekend als ik eerlijk ben. En misschien dat jij zegt, nou ja, het kan ook weer wat anders zijn, maar ik gok op een katapult. In het medaillon staan schoppen 6, zwarte kaart. Zie je, hier zo. Dat is het medaillon, schoppen 6, zwarte kaart. Het is een gematigd positieve kaart. De toren die wordt niet gebruikt als persoonskaart. Gematigd positief, wat betekent dat? Dat is eigenlijk betekent het dat het gewoon een neutrale kaart is. En als daar zwarte kaarten omheen liggen, dan trekt hij zich daar, als er heel veel zwarte kaarten omheen liggen, moet ik eigenlijk zeggen, dan trekt hij daar zich wel iets van aan. Maar liggen er gewoon 1 kaart of 2 kaarten op een groot dek, zeg maar, dan zijn er 1 of 2 zwarte kaarten, dan is het niet zo'n ramp. En zijn er heel veel rode kaarten omheen, ja, dan wordt deze ook nog wat positiever. En met heel veel zwarte kaarten wordt die, zeg maar, ietsje negatiever. Maar over het algemeen is die op zich gewoon neutraal en kan die zich ook gewoon goed aanpassen. Nou, dan wil ik wel iets zeggen over de toren. Ik heb hem er ook even bij gepakt. Want de toren, die vind je natuurlijk ook, ja, in het tarot. In de tarot. Dus je hebt dus in de Lenormand de toren. En je hebt de toren in de tarot. Heeft dit dezelfde betekenis? Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Toren bij de tarot heeft vaak te maken met in ieder geval vriendschappen die je kunnen ontvallen. Heftige dingen wat er gaan gebeuren. Je valt ineens van je voetstuk. Je baan bam kwijt. Weet je wel, het is een beetje de zeis die kant op, maar dan eigenlijk nog in het kwadraat. Dus wat ik tegen jou wil zeggen, verwar de kaart van de tarot niet met de kaart van de Lenormand. Dus als je de tarot legt, dan heeft het gewoon een hele andere betekenis. Ook al is dit de toren en ook al is dit de toren. Dat is gewoon eigenlijk hetzelfde. Maar je ziet het ook wel, hè? Dit is een toren die vrij rustig is. Weet je wel, alleen je ziet een toren, blauwe lucht erbij. Niks aan de hand, weet je wel, rustig. En dit is echt chaos, bliksem, schichten. De bovenkant valt eraf, de kroon valt eraf, weet je, op de een of andere manier. De bliksem slaat in, het regent, het onweert. Nou, het is echt chaos ten top. Dus mensen vallen naar beneden uit een brandend gebouw. Ook wel heel duidelijk, weet je wel. Maar hier is eigenlijk alleen de toren te zien. Dus nogmaals, ga deze twee niet met elkaar verwarren. Als je de tarot doet, dan trek je tarot. Trek je de Lenormand, dan ben je bezig met de Lenormand. Zo simpel is het. Dus we gaan natuurlijk niet praten over de tarot. Er zijn andere sites voor, ook super interessant moet ik zeggen, tarot. Maar we gaan het hebben over de Lenormand. Zoals gewoonlijk.
De toren dus van de Lenormand. Wat ik daar ook eigenlijk nog op wil zeggen is dat de toren van de Lenormand een schaapje is vergeleken met de toren van de tarot set. Er is nog een ontzettend groot verschil in de tarot, of sommigen zeggen tarot, ik zeg altijd tarot, maakt op zich ook niet uit. Maar er zit ook een verschil in en dat is dat de tarot is echt tarotlegging en de Lenormand is een orakellegging. Dat is ook een verschil. Oké, een korte beschrijving van de toren. Nou ja, waar ik de toren altijd heel vaak vertrek, en dat komt eigenlijk steeds uit. Ik doe heel veel relatieleggingen. Daar ben je ook wel een specialisatie van, maar ik heb me daarin gespecialiseerd. Dus er komen ook heel veel klanten bij mij met relatievragen. Nou, als deze zeg maar bij de man ligt, meestal heb ik vrouwen die, niet altijd, zeg ik mannen op de site, maar er zijn ook vrouwen. En meestal zijn vrouwen. En dus meestal of de vraagstelster zeg maar een vrouw is en deze ligt bij de man, of degene over wie ze het heeft, dan is er gewoon heel veel afstand tussen haar en hem. Meestal een geestelijke afstand, in die geval dat hij haar niet heeft benaderd of al een tijdje niet heeft benaderd. En dat kan ook wel over een paar maanden gaan zelfs, of misschien wel over een half jaar of een jaar of langer. Maar meestal inderdaad wel een tijd. En dus er is eigenlijk wel een geestelijke afstand. Ook lichamelijk natuurlijk, maar ook geestelijk echt. Hè. Dus meestal is het een geestelijke ondertoon van waar dat ze niet meer met elkaar omgaan. Dan moet ik wel zeggen dat het ook wel kan betekenen dat het echt dat ze dus echt ver weg zijn. Wat ook kan is bijvoorbeeld als de toren met deze ligt, dan kan het ook zeker om een afstand, een letterlijke afstand zijn, dat hij bijvoorbeeld in het buitenland woont, zeg maar. Dat kan ook. Het kan ook betekenen dat hij bijvoorbeeld met het anker ligt en dat hij daardoor, dat het bijvoorbeeld een zeeman is. Dat hij daardoor ver weg is, op reis, op zee. Daar zou het ook voor kunnen staan. Even terzijde, maar meestal gaat het bij mij om een legging van, als die zo ligt, van het is echt echt wel een obstakel en er is geen contact op het moment. Juist als hij dan zo zou liggen, dan zou er op zich wel contact zijn. Maar dat geldt dus eigenlijk voor relatielegging, want ik wil je wel zeggen dat in een legging met over werk, dat dit vaak wel iets anders kan betekenen. En dan heeft het meestal te maken met status, of dat je promotie krijgt, of dat soort dingen, weet je wel. Of dat je gewoon echt er bent, of dat je gewoon een best wel hooggeplaatst beroep hebt, of in het management zit, of hogerop, zeg maar. Dus dat is wel heel anders, hè. Dus het ligt ook wel echt aan je vraagstelling. Ik zal het nog even erbij pakken. Korte beschrijving. Nou, de korte beschrijving van kaart nummer 19, de toren. De toren die trek ik dus vaak bij relatievragen. Afstand van de ander, had ik eigenlijk al gezegd. Figuurlijk een muur om zich heen. En dat voel ik ook vaak, dat er dan een muur om degene heen zit over wie ze een vraag hebben. Het kan natuurlijk ook zijn dat ik deze trek bij de vraagsteller of vraagstelster. En dan heeft die gewoon een muurtje om zich heen. En dan zie je ook in de andere kaarten wel waar dat dan weer vandaan komt. Nou, de ander dus niet bij zich laten komen, letterlijk niet bij zich laten komen. In zichzelf gekeerd. Zich terugtrekken. Het kan ook om een letterlijke afstand gaan. Dan ligt het schip er natuurlijk bij, wat ik al zei. Wat ook kan is de ooievaar. Dus of het schip of de ooievaar. Die kunnen erbij liggen als het echt om een letterlijke afstand gaat. De kaart kan er ook voor staan voor juist een rots in de branding. Of hij staat voor een gebouw. Dat kan natuurlijk ook. Dat kan natuurlijk ook voor een gebouw staan. Het ligt natuurlijk wel aan je vraagstelling. Want hij is natuurlijk wel heel divers wat dat betreft. Hij staat ook voor je levensloop.
Dus hoe gaat je levenspad eigenlijk? Groei, carrière, ambitieus zijn, dat is dus een zaak. Als jij een vraag hebt die te maken heeft met je werk, werkgerelateerde vraag, en je hebt hem zo, dus niet op zijn kop, er staat dus, kan echt wel staan voor ambitieus zijn. Op relatiegebied goed je best doen, succes hebben in je werk. Dan is het juist weer zo, als die andersom in ligt, dat je dan weer die stabiliteit niet hebt, geen succes in je werk. Dus je kan echt, wat dat betreft, is het wel heel belangrijk, wat is je thema en wat is je vraag in dit geval. Anders dan raak je wel danig door de war. Nou ja, de toren in je dagelijks leven. Hoe stabiel voel jij je? Kun jij je grenzen aangeven? Dat is ook wel heel belangrijk. Laat jij je grenzen aangeven? Hoe doe je dat? Denk je van nee, ik kan het niet, ik laat maar zo, ik voeg me bij hoe anderen het willen. Dan heb je ook, dan is de kans wel groot dat je eigenlijk je laat koeieneren en dat je eigenlijk doet wat de anderen willen en dat gaat op een gegeven moment wreken. Het gaat in de eerste instantie natuurlijk om hoe jij het graag wilt. En als het voor jou niet fijn is, hoe het loopt, dan kun je altijd de grens aangeven bij de ander. En zeggen van joh, hoe het nu is vind ik niet fijn. Hoe kunnen we dit gaan oplossen? Ik zie het zo en zo en zo. Hoe zie jij dit? Heb jij dat idee ook? Maar ik wil in ieder geval niet meer dat het zo verder gaat. Want daar heb ik niks aan. Ik kan er niks mee. Ik zit in een kringetje. Ik zit in een soort loop. Ik kan er niet meer uitkomen. En dan blijf ik doen wat ik doe, terwijl ik dat eigenlijk al heel lang niet meer wil. Of pas, dat je er pas achter gekomen bent. Maar dat is, en je trekt deze kaart bijvoorbeeld, wat kan ik eraan doen? Als dat ik me zo leeg voel, of wat kan ik eraan doen dat ik me niet zo fijn voel, weet je wel. En je trekt deze, dan kan het gewoon heel goed staan voor je. Joh, ga je grens aangeven, durf zichtbaar te zijn, zeg hoe je het wil hebben. Kijk hoe de ander erop reageert. Of de ander daarvan schrikt, hoe jij je voelt. Schrikt de ander daarvan, dan wil diegene ook vaak er iets aan doen. Dan vindt hij jou belangrijk. Dan zegt hij, oh jee, wat is er aan de hand? Dus kijk er even naar. En schrijf het voor jezelf op als je denkt van ik vind het gewoon vervelend om een confrontatie aan te gaan of duidelijk te zijn. Schrijf het dan van tevoren op. Het beste is natuurlijk om duidelijk te zijn face-to-face. Bellen kan, dat is wel een optie, maar liever face-to-face. En wat nog belangrijker is eigenlijk, wat je beter niet kan doen, is via de app of e-mail. E-mail kan je natuurlijk wel je gedachten weer op een rijtje zetten, maar doe dat dan eerst gewoon voor jezelf op een rijtje zetten en ga dan de confrontatie aan. Want met e-mails en met apps, je kan wel smileys erbij zetten, maar toch daar kom je zoveel uitkijken, weet je, want je ziet geen intonatie, je voelt niks. Dat kan allemaal verkeerd geïnterpreteerd worden. Nou, oké, dus het kan ook zijn, ben jij na een lange tijd weer evenwichtig geworden? Ben je na een lange tijd weer strijdbaar geworden of evenwichtig? Dat je denkt van oké, ik zit weer goed in mijn vel. Zodat jij dus weer stabiel in je leven staat. Dat kan natuurlijk ook. Ja. Dan hebben we deze die met zwart en met rode kaarten werkt. Heb je er veel zwarte kaarten omheen? Of werk je met de kaarten waar ik zelf ook mee werk, met de Lenormand kaarten van Gilded Reverie. En je werkt er ook mee, zeg maar, andersom. Dus heb je dit. En het is een relatievraag. Kijk dan even, stagnatie. Opgeloste conflicten komen eruit. Heeft het te maken met je opsluiten, met jezelf niet laten zien, met onzichtbaar zijn, heeft het daarmee te maken. Letterlijk of figuurlijk, kan natuurlijk alle kanten op. Kijk hoe je beter voor jezelf kunt opkomen. Stel je grenzen, laat jezelf zien. En sluit jezelf niet op. Ook al vind je dit eng om te doen. En dan is het ook eigenlijk het belangrijkste, kom uit je comfortzone. Dat is eigenlijk heel belangrijk in dit geval.
Oké, dat is even dit. En zal ik je nog vertellen waar de kaart nog meer over gaat. Want wat kan de kaart nog... Kijk, ik heb gezegd van de kaart staat niet voor een persoon. Maar waar hij wel voor kan staan, zijn voor officiële instanties. Waar moet je dan aan denken? Nou, laten we zeggen arbeidsbureau. De GGD. De Belastingdienst. Ja, eigenlijk gaat het om alle grote instanties, gebouwen waar jij die vraag over hebt. Het kan bestaan van een advocatenkantoor, architectenbureau. Nou, waar jij je vraag over hebt, hij komt in jouw legging, dan is er wel de kans dat het daar om gaat en dat die kaart dat ook uitbeeldt. Zeker als jij van tevoren zegt van joh, ik wil dat deze kaart bijvoorbeeld in mijn grote legging staat voor het arbeidsbureau. Dan staat hij daar gewoon voor. Dus hij staat niet voor een persoon, maar hij kan wel staan voor een groot gebouw of voor een gebouw. Waar hij ook voor kan staan, en doe ik even terzijde hoor. Want dat vind ik op zich wel leuk, want het schiet me ineens in mijn hoofd. Stel je voor je wil gaan verhuizen. Dus even de kaart erbij van de verhuizingskaart. Nou, stel je voor je wil uitvliegen. Begin je hier al mee. Nou, je wil uitvliegen. Bijvoorbeeld je bent bij je ouders. Je denkt, nou, oké, het was gezellig, maar het wordt tijd voor mezelf. Dus je vliegt uit. En je wil bijvoorbeeld je hebt bijvoorbeeld geld, je wil huren of je wil kopen. Het kan ook zijn dat je al 10 jaar op jezelf woont en dat je tijd vindt om een flat of een huis in ieder geval voor jezelf te gaan kopen. Je denkt dus, ik wil een huis. En je gaat dat dus aan de Lenormand vragen en hij gaat oké, je gaat verhuizen. De kans die zit erin. Kan je zelfs kijken naar wat voor huis. Als je deze samen krijgt. Zit de kans natuurlijk ook in dat je gaat verhuizen. Of deze alleen al. Grote kans. En dan kan je dus ook kijken van, nou ja, je weet het nog niet of je naar een flat wil of naar gewoon een eensgezinshuisje. Eigenlijk vind je het allebei wel iets hebben. Dan zou je zelfs aan de energie van de Lenormand kunnen vragen van, oké, wordt het een eensgezinshuis of wordt het een flat? Of een maisonette of wat dan ook. Dat is leuk. Dus ze zitten er allebei in. Dus dat kan je ook vragen. Even terzijde. Dus hij kan dus ook staan voor een flatgebouw. Weet je wat je dan, als je toevallig een huis zoekt, waar die voor kan staan. Even kijken, want wat ik ook nog wil zeggen als combinatiekaart. Stel je voor je hebt een vraag van, ik heb geen baan. Dan krijg ik zeg maar binnen een half jaar een baan. Of 3 maanden, binnen 3 maanden. Ik doe dan meestal als tijdzone, want ik vind het een beetje eng, een tijdzone, maar dus zeggen niet verder dan 3 maanden. Deze en deze kaart samen. Het contract met een bedrijf. Dan is die kans inderdaad, dan is die kans best wel groot dat het gaat gebeuren. Dus je kan die kaart ook goed verstaan. Hè? En zeker als je een combinatiekaart hebt met de toren 19 en de brief nummer 27. Dus kaart. Dus. Nou ja, goed. Tip wat ik jou graag mee wil geven is het volgende. Het gaat erom om jezelf te laten zien. Je grenzen aan te geven. Hoe wil jij het hebben? Hoe kan je dat doen? Nou, wat je kan doen is sowieso jezelf meer aandacht geven. Het maakt niet uit wat anderen ervan vinden. Het gaat om de eerste instantie, gaat het om jou, om jouzelf. Want weet je wat het vaak is? Mensen lopen vaak mee in de kudde. En dat is absoluut niet nodig. Voelt het niet fijn voor je? Doe het dan niet. Ga dan niet mee in de kudde. Als je daardoor beperkt voelt, doe gewoon lekker je eigen gang gaan en doe je eigen ding. Er gaan al zoveel mensen
Die zijn bezig met de kudde, weet je wel. Het gaat gewoon om jou in dit geval. Het kan ook heel goed zijn, hè. En dat verwacht je misschien helemaal niet. Maar het kan, wat ik net eigenlijk al zei, dat die ander ook goed wil weten hoe jij het wil hebben in de relatie. En als jij jezelf niet laat zien, dan weet die ander het ook niet. Dus als jij jezelf laat zien en diegene denkt van, oh jee, ik kan hier wat van leren. We hebben een gelijkwaardige relatie, ik kan daar wat van leren. Ik wil graag weten hoe zij erover denkt. Ik zeg hoe ik het heb gevoeld. En dan gaan we gewoon samen blenden. We maken er een stoofpotje van. En we doen een beetje wat zij wil, we doen een beetje wat ik wil. Zij weet hoe ik erover denk en waarom ik zo dacht of juist niet dacht. En ik weet hoe zij erover denkt. En, weet je, en dan kan je vaak weer tot elkaar komen. Ja, mocht het echt zo zijn dat die ander denkt van oké joh, maak het uit. Het maakt mij niet uit hoe je erover denkt. Daar heb ik geen behoefte aan. Die ander vindt het jou minder waard of die vindt zichzelf al veel minder waard. Dus die weet ook helemaal niet hoe jij je voelt en die is er ook helemaal niet mee bezig. Want die vindt zichzelf al niks waard. Dus die weet ook niks van jou natuurlijk. Dat kan natuurlijk ook. Dan kun je jezelf bedenken, als ik niet mezelf kan zijn, wil ik dan nog bij jou blijven. Je hebt voor alles geprobeerd, je hebt een gesprek aangegaan en er wordt niet op gereageerd of wordt onverschillig op gereageerd of wat dan ook. Of oké, het is goed, wordt gezegd en verder niks. Prima, wil jij dan zelf nog die relatie aangaan? Dat is ook nog een hele grote vraag, maar dat is even als tip. Persoonlijkheidskenmerken. Nou, als je net met iemand omgaat of al een tijdje, kan een vriend zijn, een vriendin of kan een date. En je trekt deze kaart en je wil eigenlijk vragen aan de Lenormand van hoe is hij of zij als persoon. En deze kaart komt te liggen, dan is het een ambitieus persoon die hard werkt, die veel voor zijn werk nodig heeft, succesvol, staat goed in de maatschappij, in het werk in ieder geval. Weet precies wat hij wil, kijkt altijd omhoog, weet je wat hij wil, hij doet het gewoon. Power. I've got the power. Ja, hij is gewoon een en al bruisende persoonlijkheid natuurlijk. Het kan ook zijn dat diegene soms alleen wil zijn. Dat kan arrogant overkomen, maar dat is het niet. Het heeft te maken met zich kunnen opladen. Dus, al met al. Wel iemand die best wel zelfverzekerd is. Dus hij weet, ik ben goed in mijn werk. Daar ben ik zelf verzekerd in. Nou, op zich niks mis mee natuurlijk. Ja. Nou, in ieder geval, als persoonskaart, dat is hij dus niet. Hij is geen persoonskaart. Hij staat wel voor een gebouw. Ik ga nu even nog wat dingen opnoemen. Hij kan staan voor een gerechtsgebouw, de belasting, een politiebureau. Kan natuurlijk ook. Of een gevangenis, verzorgingstehuis, ziekenhuis of dierenasiel. Maakt niet uit wat. Een gebouw dat ertoe doet in je vraag, wat ik al eerder heb gezegd. Bijvoorbeeld als je de vraag hebt, ga ik verhuizen? Oh, dat had ik allemaal al gezegd. De appartementen, dat soort zijn. De kaart kan ook staan van een letterlijke grote afstand, maar er staat meestal, wat ik al zei, staan die andere kaarten erbij. Zoals het schip of de ooievaar. Nou, wat voor werk past bij je? Wat voor werk past bij je en je denkt, ik weet het echt niet. Oké, ik laat het. Of je denkt, even kijken wat de Lenormand kaarten zeggen. Werken voor een bedrijf of een instantie. Nou, staat er al. Hogere functies bekleden in het werk bij gezag en wetgeving. Daar kan die voor staan. Er staan niet veel beroepen op, maar dit is ongeveer globaal wat er mee bedoeld wordt. In combinatie met andere kaarten. Laatste onderdeeltje, dus in combinatie met andere kaarten. Nou, dan gaan we dus met, even kijken. Als je de toren trekt met de klaver. Dus als je deze samen trekt in de combinatie, zegt dat het ook een combinatiekaart is. Dat ze samen liggen. Dan is het de maatschappelijke positie verbeterd. Dus jouw maatschappelijke positie verbetert. Dan slaat het eigenlijk op een werkvraag in dit geval.
Trek je de kaart Toren met de Beer, 19 en 15 samen. Onvrede of afgunst binnen een bedrijf of een instantie. Dus dan is de onvrede of afgunst binnen een bedrijf of een instantie. Trek je de toren met de vos. Dit bedrijf of deze instantie is onbetrouwbaar. Duidelijk. Trek je de toren met de ster. Deze zo samen. Succes boeken in verband met een bedrijf. Kan een promotie zijn ook weer. Of in ieder geval dat je weer hoger op de ladder gaat. Of dat je gewoon net aangenomen bent en dat het gewoon allemaal heel erg goed gaat. In ieder geval ga je succes boeken in het bedrijf. En als laatste, de maan, wat ook werk betekent, hè. De maan of emoties. Ambitie, carrière maken. Nou, is mooi. Dus ambitie kan het verstaan. Deze kaarten samen als combinatie of carrière maken. Kijk. En dan waren we door de toren heen. Dus de toren, dat was hem. Mocht jij nog zeggen, oh, ik heb nog een vraag over de toren die ik hier niet heb genoemd. Of staat de toren ook daar of daarvoor? Kan die ook daar en daarvoor staan? Of ik wil dat de toren daar en daarvoor staat. Is dat mogelijk? Stel hem de vraag hieronder. En dan ga ik hem voor je beantwoorden. Volgende keer ga ik het hebben over kaart nummer 20. De tuin. Kijk, dat is hem. Kaart nummer 20, de tuin. En ik ga het dan hebben over, nou ja, deze staat heel vaak, zeggen ze, voor grote groepen, feestjes, party, gezelligheid, groep mensen, festivals, dat soort dingen. Als ik, wat veel mensen niet weten, is inderdaad dat deze kaart ook voor heel iets anders staat. Ik weet niet of jij dat wel of niet weet, maar de meeste mensen weten het niet. Als ik hem andersom trek, staat hij voor verslavingen. Dus deze kaart staat voor verslavingen. En dan heb je ook nog eens een keer om wat voor verslaving gaat het. Trek je hem hier mee, om wat voor verslaving gaat het. Trek je hem hier mee, dat zal wel duidelijk zijn, om wat voor verslaving gaat het. Trek je met deze, om welke verslaving gaat het? Of trek je met deze, om welke verslaving gaat het? Kijk, en zo zijn er nog wat combinaties. Maar in ieder geval, en er zijn nog een aantal meer dingen die ik je kan vertellen over de tuin. Kaart nummer 20. Heb jij een vraag voor de tuin? Ik ga het sowieso behandelen over de verslavingen. En daar moet je natuurlijk wel voorzichtig mee zijn. Je bent natuurlijk geen arts. Maar op zich kan je daar wel mee, en zeker als bevestiging. En je kan er wel een klein beetje inzicht krijgen in hoe het allemaal voelt voor de ander. Dus op zich kan je er wel wat mee. Maar je bent natuurlijk geen arts. Dus ga er geen label aan hangen. Verslavingsgevoeligheid, noem het dan zo. Weet je wel, dat is beter dan dat je meteen een stempel erop drukt van jij bent verslaafd. Nee, verslavingsgevoelig. Dat is nog een ander verhaal. Dus hij staat voor verslavingen, verslavingsgevoeligheden. Dat is denk ik beter om te zeggen dan dat je zegt verslavingen. Dus, heb jij nog een vraag alvast over de tuin? Kaart nummer 20. Stel hem hieronder ook. Mag mijn kaart nummer 19, mag mijn kaart nummer 20. Stel hem hieronder. Dan ga ik er met het volgende filmpje mee aan de slag. En dan, misschien heb je wel een hele leuke vraag die ik dus helemaal niet aan denk en die ik ook niet behandel. Het zou leuk zijn als die dan toch in het filmpje terechtkomt.
Dus, nou goed, dit was kaart nummer 19. Volgende keer kaart nummer 20. En dan zou ik zeggen, een hele fijne dag nog. En tot de volgende keer weer natuurlijk. Groetjes!